prijsteam bij dos kantika ng aki. Ik wil de prijsteam bedanken voor deze 2 liederen. Durante die campaña taba dating oportunidad pa ko asi pregunta y nos lo contestar ng awi. Gedurende de campagne had je de kans om vragen te stellen en dan zouden we het vandaag beantwoorden. Debido e tempo, nos no por bij contestar tu repregunta na. Door tekort aan tijd kunnen we niet alle vragen beantwoorden. Pero e contesta ta cita pa tu repregunta na. Maar antwoord is wel voor alle vragen. Dus nos te doen brother Steven 10 minuten de mic. Broeder Steven krijgt 10 minuten om antwoord te geven. Romana Tennessee 10 minuten. U heeft het gehoord, 10 minuten. Pa contestar pregunta na. Om antwoord te geven op de vragen. Contento para o momento aqui especial. Ik ben blij voor deze speciale moment. Nós para vir junto bij dus weer een douche alimento. Zodat we samen kunnen komen naar een heerlijke maaltijd. E durante a campanha tinha alguma pergunta, nós espero que nós tenha tempo para contestar tudo. Gedurende de campagne waren er vragen gesteld. Ik hoop dat we de tijd hebben om allemaal te beantwoorden. Nós também contestamos heel kort. We gaan het gewoon heel kort beantwoorden. Ok, miro Marquinhos, a primeira pergunta. Bueno, a primeira pergunta não está em aqui de nossa irmã Carla. Onze eerste vraag komt van onze zuster Carla. A pergunta estava a passar em Revelação capítulo 12. Het is gebaseerd op Openbaring 12, Versículo 6. vers 6. Juist, versículo 6. Ja, vers 6. Laten we ons com nos Bijbel rapidamente Revelação 12, 6. Laten we onze Bijbel snel erbij pakken. Openbaring 12, vers De que 6. a congregação está dunami contesta rápido, porque nós temos tique tempo. Ik wil dat de gemeente me snel antwoord geeft, want we hebben weinig tijd. Ok, me delece. Ha. E hemos ver hoe bij den deserto caminda estava em lugar que Deus a preparar, assim que Ayanang e por aguardo alimentar para 1260 dias. De Bijbel zegt ons hier. Estava falando de moé. De Bijbel praat over een vrouw. Que como moé está representada Wat? em linguagem simbólico outra vez? Wat symboliseert een vrouw? De Alsjeblieft. gemeente. De Igreja. gemeente. Ok. Que vem agora é igreja abai den deserto. Dus de gemeente is de woestijn ingegaan. A pergunta de Romanta, De vraag van deze zuster is, você texto bisa, want de tekst zegt, quella wardo alimentar, se a igreja wardo alimentar para 1260 dias. dus de gemeente werd gevoed voor 1260 dagen. A pergunta de Romanta, qual é o lugar aí quella wardo alimentar para 1260 dias? Dus de zuster vraagt, wat is die plek waar de gemeente 1260 dagen gevoed werd? E nós sabe de linguagem simbólica trobe que dia tá aí literalmente. Wij weten dat het symbolisch is dat dagen staan voor jaren. Dus hoor, não tá 1260 dias, sino 1260 anos literalmente. Dus het zijn dan niet 1260 dagen, maar A 1260 pergunta jaren. tá o lugar argenis. Maar de vraag is, de plek Argenis, waar is dat? Bijbel te bisa nós que o lugar que ela guarda alimentar den jeta é deserto. De Bijbel zegt dat hij gevoed of zij gevoed is in de woestijn. O texto tá bini papiando de linguagem simbólico, meu irmão. De tekst praat op een symbolisch manier. Dus é moeda simbólico. De vrouw is symbolisch, O deserto tá simbólico. woestijn is symbolisch. O lugar que a Deus a preparou tá simbólico. De plek waar God haar heeft voorbereid is ook symbolisch. É 1260 dias não tá simbólico. 1260 dagen zijn ook symbolisch. Hoor, nós temos que descobrir simbolicamente, literal, qual é o lugar que está. Dus nu moeten we dan symbolisch omzetten naar letterlijk wat het betekent. Ok, se Deus habita deserto, o que significa deserto, hoor? Als God zegt woestijn, wat betekent de woestijn? Het is een verlaten plek. Sorry? Lugar menos poblado. Het is een plek dat niet zo populair is. Dus hoor, nós temos que ver dentro do transcurso de história, onde é a igreja de Deus abai.
We moeten kijken gedurende de geschiedenis waar de gemeente is gegaan. Awo prometo nos vai busca passar onde moe vai nos tem busca passar kiko den Bijbel ta desierto. We moeten erbij, voordat we gaan achterhalen waar ze naartoe is Oké, gegaan, Bijbel moeten we betekent eerst nog weten waar de woestijn voor staat in de Bijbel. Jeremías 2:6, het visa, inapundra onde Senhor tá, quem a saca-nos for de Egipto, quem a guia-nos door die deserto. Ok. Ja? Het tekst bisa nos De tekst van de Jeremias 2:6. 2:6 zegt ons: Het tekst bisa kende a guia nos door die desierto, Hij die ons geleid heeft door het woestijn. door die untera kiko. Door een wat? Desola Een verlaten plek, e yen di buraco, vol met gaten, door die untera seco door een droge land e door die terra morto. en door een dode land. Escucha bom, então pessoal, door die untera caminha, escucha bom, ninguém gente allega di passa. Het is een plek waar niemand nooit geweest is. Caminha ninguém gente allega di biba. Waar niemand ooit geleefd heeft. Ok, hoor de historia. Nós temos que buscar qual lugar que está. We moeten gaan kijken op welke plek dit is. Bijbel te mostra nos mirumanan ku emu e terra ku abing na rescate jemu ta Estados Unidos. De Bijbel laat ons zien dat het land dat de vrouw in de Bijbel gered is, dat is de Amerika. Verenigde Staten, Amerika. Die kom passou na aya 1776. Ora que na descobri Amerika é tempo e notava dat ting hopi biljones de yen de biba maneira war. Want in 1716, in het jaartal 1716, woonden er niet zoveel mensen in de Verenigde História ta Staten. conta nos que o único país de tempo de perseguição e ku abing na rescate de cristianismo tava ta Amerika. Het enige land die eigenlijk tot de redding van de christenen kwam, dat was Ora- Amerika. Ora que ela saca libertad civil y libertad religioso. Toen ze vrijheid van religie en vrijheid van levenswijze Es decir, hebben gedaan. merca avisa no aqui não tem perseguição de nenhum cristiano. Vou professar, vou fer tranquilo. Amerika zegt nee, hier worden geen christenen vervolgd. Je kan je geloof gewoon belijden. Es decir, rescate pa cristiano tava tata merca. Dus de redding voor de christenen op dat moment was Amerika. Sim? Ja? Agora, Nu, el lugar, meu irmão Carla, de plek, zuster Carla, tá deserto. is een woestijn. Deserto de Bijbel tá menos desolado. Een woestijn in de Menos Bijbel poblado, is sorry. een plek, Lugar desolado, menos poblado. een Zie? plek die verlaten is en niet populair is. E se nós mira de história, Als we kijken in de geschiedenis, merca, manema mencionar hoje, Roman Poponele, zoals na ik área net heb gezegd, 1770 pico biariba, in jaar 1700 se en nós mira verder, conta exatamente hora que a profecia está tendo bem cumprir, dia 1260 anos. dan zie je precies waar de profetie van de 1260 dagen voldaan was. Hora que o Betier, a que Papa Pio preso, e bem na França, Toen de paus gevangen werd genomen en naar Frankrijk werd e gebracht. na een persecução aguanta para um rato. En daar stopte vervolging voor een tijdje. Agora me pergunta tá, Mijn vraag is, voor die onda tour protestante bem, of foi onda na sala na promebia? van waar zijn alle protestanten vandaan gekomen? Foi onda. Van waar? Na onda tinture sede nang de protestanten. Waar zijn eigenlijk al de plekken, Oficialmente. officiële Onde plekken? sede de testigo de Jehová oficialmente tá? Waar is het hoofdkantoor van de Jehovah-getuigen? Na onda? Na América. In Amerika. Tour sede mirumanang of de protestanten tá na América. Dikong paso aya nantura ui bai salife Europa que na ocidental bai na América paso aya taba dating libertad religioso. Daar vind je ook alle Jehovah-getuigen, de plekken waar ze samenkomen. Want destijds van de vervolging hadden ze geen andere plek te gaan dan in Amerika. Dus daarom zijn ze nu allemaal verzameld in Amerika. Dikong pa sombra aqui den Europa aqui e cacho chiquito kuta Roma papal a persigi tu Christian e mata mascus 90 biljoen Christian. Want hier, zoals er in de Bijbel staat, heb je dan de lam met de kleine horen. Die had vervolging gebracht en die had miljarden christenen gedood. Dus de pregunta estava duidelijk, je contesta estava duidelijk, right? Vraag was duidelijk, antwoord was duidelijk. Rapidamente me te pedir duas perguntas. Ik ga snel naar de tweede vraag. Sorry Jennifer, rapidamente. Sorry. Congregação te permitir isso aí? Kunnen jullie dat toelaten? Nog één vraag? Ok.
Edi dos perguntas tá, erumanta puntra, de com Deus, essa aqui tá basado no nosso tema não, Dit gaat over gebaseerd op onze thema. de com Deus não tá permitir para gente mira e juízo que tá tomando lugar. Waarom staat God niet toe dat de mens ziet hoe de oordeel van nu eigenlijk gaande is? Es decir, de com Deus não tá permitir para nós agora aqui, ser humano que tá vivendo a Waarom qual staat mundo, God het niet toe mira com Deus tá juzga. hoe God nu oordeelt? Ok. E contesta não está inunda. Waar vinden we de antwoord? De Bijbel. In de Bijbel. E contesta está simples, meu irmão. Het is een hele simpele antwoord. Me quebra porque a Bijbel em 1 Coríntios, capítulo 10. We gaan naar 1 Korintiërs hoofdstuk 10. Escute bom que a Bijbel diz aqui não. Luister goed naar wat de Bijbel zegt. Versículo, nós estamos pagando tempo, versículo 6 Vers 6 e 11. en 11. Agora é coisa não aqui associado como exemplo para nós, não tem desejo, para nós não tem desejo, para Costa malo. coisa não malo maneira não estava tem. Agora é coisa não aqui associado como exemplo e não agora escrever como espertamento para nós e para quem de não é fim não de século não abim. Ok. Duas palavras clave dentro texto aqui está, exemplo e espertamento. De twee duidelijke woorden zijn voorbeeld en waarschuwing. De como a Bíblia também está relatando que na história de Israel incrédulo e rebelde com Deus dentro do deserto. Want het verhaal gaat over Israël die opstandig en rebels waren tegen God in de E woestijn. nós agora Israel rebelde assume contra Deus. En we weten dat toen Israël in opstand kwam tegen God, Juízo vem para Israel. kwam er een oordeel over Israël. E colebra venenoso nang moorde nang mata nang. De slangen hadden hun gebeten en sommigen waren overleden. A Bíblia também se que costan aqui que da como Kiko. De Bijbel zegt, dit is gebleven als een Exemplo e espertamento para nós. voorbeeld en een waarschuwing voor ons. Com outra palavra, exemplo significa similar of algo que um modelo. Dus, laten we zeggen, voorbeeld betekent iets dat hetzelfde is of iets wat erop lijkt. É decir, modelo de juízo que toma lugar para Israel, lo também são coisa para nós. Dus model van de oordeel die Israël heeft gekregen is hetzelfde als wat er met ons gaat gebeuren. Mita na um texto mais rapidamente. Ik geef je nog snel een andere tekst. Tá 2 Pedro 3, 2 Petrus 3, versículo 3 até 6. vers 3 tot 6. Aqui bota mira com o que passa com Sodoma e Gomorra Hier ga je zien dat wat er met Sodoma en Gomorra gebeurd is. e antediluviano não. En de mensen die voor de zondvloed geleefd hebben. Juízo que será assim riba não. Dat er een oordeel over hun kwam. Exemplo para ami cubo awe. En dat het een voorbeeld is voor jou en ik vandaag. Significa que mes coisas que nascer juzgar, Dus net als zij geoordeeld zijn, juízo passa riba não. oordeel over hun kwam. Tá conta para nós também awe meu Dat irmão. telt vandaag ook voor ons, broers en zusters. Ok, Steve, botine 2 Pedro Sim. 2, versículo 3 até 6. 2 Petrus. Sabe essa que promete Twee. turcos? O dinhe último dia não bofona dona lobinco não bofon, seguindo na mesma paixão e visando uma e promessa de sua venida tá. 2 Pedro, meu brother. 2 Pedro 2. Ah, 2 dois. Pedro 2, versículo 3 até 6. 2 Petrus 2, 3 tot Ok. 6. E den velocidade para placa não lo explotar, bolso com palavra de engano, na juízo está reservado para não for de hope tempo cava e na destruição nota na sonho. Pois se Deus nos pare angalang ora não peca, mas atira na de inferno e a condena na pos na escuridade para guardo reservar para juízo e nos pare mundo antigo mas a reservar Noé, predicador de justiça, junto com 7 outras pessoas mais. Ora da 13, dilúvio, riba e mundo de ímpio. E se ela condena estado na Sodoma e Gomorra para destruição do Rias e na Bira Shinishi, Escuta bom, haciendo exemplo para esnan que depois lo viva de na impiedade. é decir, o texto aqui está mostrando claramente Deze teksten laten ons duidelijk zien precisa maneira Deus a atender que ainda não tem tempo.
Precies hoe God is omgegaan met de mensen in die Eta tijd, atender que están com a Bíblia actual de siglo que está, meu irmão. zal Hij ook met ons in deze tijd omgaan. Grande, Deus não permite-nos ainda para mirar com o juízo tá, God heeft niet toegestaan dat we nu zien hoe de oordeel pero plaatsvindt. si nós temos revelação de lo que passa do passado, Maar we hebben wel openbaring van wat er in het geschiedenis conta para gebeurd is. nós. Dat telt ook voor ons. Agora, na minha relate para você, eu não vou tekst, vou escrever tekst sim. Je kan de tekst schrijven. 1 Coríntios 6, versículo 12 e 3. 1 Corinthians 6, vers En dan- 2 en 3. E dan Pablo te diz que nós, cristianos, que worden salvar, Daar zegt Paulus, de christenen die gered worden, lopa e rusga e angelang cair. zullen de gevallen engelen veroordelen. Pero não aqui. Niet nu. Esse lo passa durante 1000 anos. Dat gebeurt gedurende 1000 Sim? jaren. Ja? Então, ora te diz que nós lo vai sentar junto com Jesus, ribe trono, não? En hij zegt, we zullen samen met Jezus op de Então, troon ora nós zitten. também rusga En dan gaan we oordelen. e nós por ter privilégio momento En we hebben een voorrecht op dat moment para passar den e registro não de estão com não convertir. om naar de registers te gaan voor degenen die Então, daar ora nós niet hebben deelgenomen. Então, ora nós compreender lo que com Revelação 5:3 te bisa. En dan begrijpen we openbaring 15:3. Ora o pueblo de Deus está cante cantica victorioso. Wanneer het volk van God het overwinningslied zingt, Esta bisa que Deus está Deus verdadeiro e justo. zegt hij, God is de waarachtige en Pas op. een rechtvaardige God. Justamente Deus está juzga cada caso. Want rechtvaardig zal hij over elke zaak oordelen. Oh, Steven, nós está tinha uma pergunta mais. Oké, de tijd is op. Miro mala logo que se nós passa está animado para volg Bijbelstudie nang. We willen je aanmoedigen om de Bijbelstudies te Camina volgen. nós lo desarrollar het tema na aqui sem tempo limitado. Dat we echt diep in de thema's gaan, Zie? zonder tijdslimiet. Unlimited. Juist. Juist. Amen. Dank je, miro mala. Dankjewel. Gewoon, gewoon. Hij moet even mij klein banen. Doe maar, doe maar. Ik ga even de kandidaten aan. Ik wil de doopkandidaten naar voren vragen. Kunam pora pasa. Dat ze daar omlopen. Pastor, dan komen eraan van ons als geloofbelijdenis. En we gaan beginnen met de geloofsbelijdenis. Estão com a bautizar, por passar de para trás. Degene- E persona que está assim solamente su geloofbelijdenis, voor vir para arriba do podium. Degene die dan alleen geloofsbelijdenis gaat doen, kan hier voren komen staan. En de rest kan achterom lopen. Ja, achterom. Ja, loop maar. Ja. Tjus. Se vista pastor Ross. We nodigen pastor Ros naar voren. Geen pastor. Oké. Ay, no, no, een beetje. Oh, is goed zo. Sorry? Ja, ja, maar daarom vertalen we ook. Ja.
hiervoor komen staan, hiervoor, daarvoor. We zijn bij Lante. Bij de Lante. Ja. Dus jullie kunnen, ja. Mag ik jullie vragen om even deze kant op te draaien? Met mag je punten besan ko besan probira ibanneke. U blijft hier staan en dan. Ja. Ik denk dat, ik zie dat de broers en sisters kijken jullie rug in plaats van jullie te zien. Zo laten we dat anders doen. We draaien Nada zo. mira ku erumana te mira Jullie bosan daar kunnen lomba. staan, dan zien ze jullie tenminste je gezicht. Nada mira bocar, bosan cara. Dus nos tapara di outro banda para tureno po mira e candidato na. Ik denk dat zo is beter. Ja, ora nos mita keras ne kita mas mio. Nou, voordat wij de geloofsbelijdenis doen, wil ik iets voorlezen. Prometo nos asi vota bautismal mi ke lesa pida. Nee, alleen dat Kom gedeelte. naast mij staan. Oh, Pak even ik heb geen microfoon daar. microfoon. En je kan beter, anders hoor ik je achter mij. Door onze doop Door die bautismo, verklaren wij in het openbaar voor God en de mensen nos declarar diante Dios culturende dat wij het leven zonder God afstand hebben gedaan. ku e vida sin Dios, nossa laga e vida sin Dios para trás. Wij willen Christus aannemen en in zijn kracht een nieuw leven te leven. Nós que aceitar Cristo e viva dentro sua força vida novo. Door Christus worden wij vernieuwd. Door die Cristo nós te vira novo. En daarom Paulus zegt in Romeinen hoofdstuk 6, 1 tot en met 4, Pablo te diz de Romanos 6, 1-4, dat we participeren in zijn dood, que nós toma parte de seu morto, zijn begrafenis seu entierro en zijn opstanding. e sua ressurreição. De doopondergang is één worden met Christus. Bautizar que men de vira uno com Cristo. En zijn lijden, E seu sofrimento, sterven seu morto en opstanding. e sua ressurreição. In de doop worden wij dus het sterven en het opstanding van Jezus werkelijkheid voor de dopeling. Ora, bo bautizar é morto e a vida nova te vira realidade para é sunco de bautizar. De doop kan je zien als net zoals een begrafenis. Bautismo por primeira maneira entierro. Straks gaan jullie in het water samen met mij Bea que bastante vai de água junto comigo. en symbolisch Então, simbolicamente, ga je het oude leven begraven. botadeira, bobida bio. En als je straks, als je onder het water gaat, stop je met ademhaling. Weet je dat? Ora, bo Bible água, boto stoi hala rose um rato. Bo sabe sei? En als je weer uit het water komt, begin je weer met ademhalen. Então, bo sali back, boto Paar- bole hala rose. Een paar seconden. Par de secondes só. Maar dat is het moment dat je sterft, symbolisch. Pero aceita é momento simbolicamente que bota muri. En als je begint weer met ademhaling, Pero se bo começar com a roseia, dat is het moment dat je begint opnieuw met Christus. é honra e boto começar de novo com Cristo.
De doop ondergaan is één worden met Christus. Bautizar significa virar uno com Cristo. In de doop worden dus de stervelingen, met andere woorden, wat doen wij? Wij leggen alles neer, de oude leven neer. De bautismo é de mortal tabuta turcos para Jesus. Door de doop laten wij zien dat onze oude mens is gestorven in het waterige graf. Door die bautismo nós mostra que gente bieu a morrer den graf de água. Het oude leven is verdwijnen en wij zijn dood voor het verleden. E vida bieu a morrer, nós a morrer para passado. Zijn jullie klaar voor? Você está claro? Goed. De geloofsbelijdenis. Nós está se voto bautismal. Waarom doen wij een geloofsbelijdenis? De quando nós está se voto bautismal. Je sluit nu een verbond met God. Bota ser uma aliança com Deus. En door ja te zeggen, Para ora para bisa sim. iedereen ziet jullie allemaal hier, allemaal. Tu rende não kuta aqui nanta mira En dan você. wat zeg je met andere woorden? Dat dit is wat ik wil. Com outra palavra bota bisa essa que tá lo que me quer. Eerste vraag. Zoals ik de vraag stel, vraag ik jullie om dit te doen. Waarom? Hun zien jullie handen, maar ik hoorde jullie stem. Zo je doet twee dingen. Ja. Zo ik hoorde je ja en hun zien je handen dat je zegt ja. Mitasi e pergunta, bota hisa bomang, plus bota bisa ja. Ja nang ta mira bosang, amita tende bosang. Zullen we bidden? Laga nos reza. Vader in de hemel, Tata kuda den cielo. wij willen u danken en loven Nós que do nabo danki e do nabo honor. en prijzen. E alabança. We gaan nu een verbond sluiten met u, Vader. Nós vai ser uma aliança com o Senhor. Al de doopkandidaten. Toere kandidaten não kuta be bautizar. Ze willen allemaal opnieuw beginnen met u. Nanke começar de novo com o Senhor. En Vader, wij willen u vandaag vragen om ons te vergeven van alles wat we hebben verkeerd gedaan in woorden, daden of gedachten. Tata nos que pediu para perdonar nos tudo picar com nossa comete água de palavra, de hecho of de pensamento. Wij willen de Heer Jezus Christus uitnodigen om in ons hart te komen. Nos quer evitar Senhor Jesus Cristo venir de nos presença. Vader, wij nodigen de Heilige Geest uit om in ons te komen wonen. Nos te evitar Espírito Santo para bimbiba de nós. En wij vragen voor leiding als wij de geloofsbelijdenis gaan afleggen. Então nós te pedimos para guiar nossa o que nós está se evota bautismal. In Jezus' naam. Em nome de Cristo Jesus. Amen. Amém. Gelooft u in God de Vader, in zijn Zoon Jezus Christus en in de Heilige Geest? Bota quer den Deus Tata, den Senhor Jesus Cristo e den Espírito Santo. Pastor, let me. Wat is daarop uw antwoord? Que tá a resposta? Neemt u de dood van Jezus Christus op Golgotha aan als een verzoenend offer? Bota toma é morto de Jesus Cristo riba Golgotha como sacrifício Voor de zonde van de mens. para é morto, para é pecado de gente. En gelooft u dat door het geloof in zijn vergoten bloed, dat de mens, wat? De mens verlost worden van de zonde en van haar straf. Bota quer que dor de fé é sangue que Jesus derramar para nós, lo limpia nós de nós pica. Wat is daarop uw antwoord? Que tá a resposta? Heb u de wereld en haar zondige praktijken, verzakende, losgelaten? Boa laga mundo e tur su prática na mundano, balaga na los. Jezus Christus als uw persoonlijke verlosser aangenomen. E ba aceitar Jesus Cristo como bo salvador personal. En dan wat? Jezus als uw persoonlijk verlosser aangenomen. En dan wat? En gelooft u dat God om Christus willen uw zonde heeft vergeven en uw hart heeft vernieuwd? Anto bota quer que Deus door de Jesus Cristo a porto na bo picana e do na bon coração novo. Wat is daarop uw antwoord? Que tá a resposta? Neemt u de gerechtigheid van
Christus in het geloof aan. Bota tuma é justiça de Cristo den fé. Erkent u hem als uw middelaar in de hemelse heiligdom. Bota reconhecer como é sunkuta media pabo den é santuário den cielo. En maakt uw aanspraak op zijn belofte door door zijn inwonende geest, u te versterken, zodat u kracht zult ontvangen om zijn wil te doen. Então bota pedir ele para seu espírito biba dembo para donar força para fazer sua vontade. Wat is daarop uw antwoord? Que eu tava resposta? Gelooft u dat de Bijbel het geïnspireerde woord van God is? Bota quero que a Bíblia é palavra inspirada de Deus. En dat u God moet eren door u te onthouden van alcoholische drank, tabak in elk vorm en onrein voedsel. Então, cubo tem que abstener bo mês de cigaria, álcool, então comida impuro. Wat is daarop uw antwoord? Que eu tava resposta? Neemt u de 10 geboden aan als nog steeds bindend voor de gelovigen? Bota considerar o 10 mandamento nan como coisa que tá conta ainda para gente de fé. Is het uw strijven om door de kracht van de inwonende geest deze wet te onderhouden? Tabo desejo para door die força do Espírito Santo para ter a lei de Deus. Waaronder ook het 4e gebod valt, dat de viering eist van de 7e dag van de week als de Sabbat des Heren. Também de 4 mandamentos que significa é de 7 dias que tá sábado do Senhor. Wat is daarop uw antwoord? Que eu tava resposta? Gelooft u dat uw lichaam een tempel van de Heilige Geest is? Bota querer que o corpo tá templo do Espírito Santo. En dat u God moet eren door u te onthouden van alcoholische drank en tabak in elk vorm en onrein voedsel. Bota para templo do Espírito Santo. Que botem que ora Deus door de abstener mês de álcool, tabaco, então toda forma de comida impuro. Wat is daarop uw antwoord? Que eu tava resposta? Aanvaardt u de leerstellingen van geestelijke gaven? Bota aceitar a querência de espírito gave de espírito profecia, danke. En gelooft u dat de geest der profetie een van de kenmerken is van de laatste gemeente? Então bota querer que espírito de profecia tá onde signalam de nos lasto igreja. Wat is daarop uw antwoord? Que eu tava resposta? Dan nummer 9. 9. Is de spoedige komst van Jezus de gezekende hoop in uw hart? É venida de Cristo, esperança, eta dentro do coração? Is het uw vaste voornemens u te voorbereiden hem in vrede te ontmoeten? Bota preparado para receber ele em paz? En anderen te helpen op zijn komst voorbereid te zijn? E também ajuda outro para preparar para Cristo sua vinda? Wat is daarop uw antwoord? Que eu tava resposta? Gelooft u in kerkelijke organisatie? Wat quer de igreja como organização? Dat de kerk moet georganiseerd zijn. Que missa está organizar. En is het uw doel, de gemeente, door uw tienden en gaven en uw persoonlijke inspanning en invloed te ondersteunen? Tá bom, meta para sostener a igreja com o diezmo, com a força, então com a influência. Wat is daarop uw antwoord? Que eu tava resposta? Neemt u de nieuwe testamentische leer van doop door onderdompeling aan? Bota toma essa aliança de Nieuwe Testament door die bautismo, door die Bijbel água. En onderdompeling wil zeggen dat uw lichaam gaat helemaal onder het water. Essa significa bastante bij completamente boi água.
En verlangt u zo gedoopt te worden als een openbaar getuigenis van uw geloof in Christus? Anto bota deseja de word bautiza assim como testemunho para tu rende por mira de Cristo. In de vergeving der zonden. Com assim significa que o picano anta word perdona. Wat is daarop uw antwoord? Kika ta resposta. Amen. Nummer 12. Just 2. Is het aangezien u de fundamentele beginselen, zoals deze door het kerkgenootschap der Zevende Dag Adventisten geleerd worden, Essa é bo desejo passinha é fundamental não de emissa de 7 dia, Adventista de 7 dia, dat u dit kent, cubo por sa esaki, dat u dit verstaat. cubo por compreendele. En is het uw voornemens door Gods genade uw leven in harmonie te brengen met deze beginselen? Tabo desejo para bo trece bo vida de harmonia com esse jansa naki. Wat is daarop uw antwoord? Kiko tabo resposta. Amen. Nummer 13. Número laatste. 13 é lasto. Gelooft u dat het kerkgenootschap der Zevende Dag Adventisten de laatste gemeente is, Gods gemeente is? Bota quer que a igreja de Adventista de 7 dia tá é lasto igreja Of Gods gemeente is? of que a igreja de Deus? En is het uw verlangen om daarin als lid te worden opgenomen? Então tabo desejo para virar membro de igreja aqui. Wat is daarop uw antwoord? Kiko tabo resposta. Amen. Dat is de laatste. Amen. Broers en zusters, jullie hebben gehoord Romana, we santura tende. dat ze hebben een belofte afgelegd voor Na- God en voor ons allen. Nangas promessa delante de Deus e delante nos tour. En ze gaan straks dopen. Então nato vai bautizar En vez dan na aqui. de doop zullen we ook stemmen om hun te aanvaarden als officiële leden van de Adventkerk. Dus bij bautismo nos lo vota para tomar como Maar we doen membro dat oficial. na de doop. Pero aceita Om depois stemmen om hun aan te nemen. para nos tomar como membro. Dus op dit moment wil ik u uitnodigen, u zit al een tijdje, zo om op te staan. Me que evitar turene para lanta para. En dan gaan we bidden. Nós também En hasi ik wil u oração. allemaal vragen voor al deze broeders en zusters hier te bidden. Me que pedir turene para reza para ture romana para aqui delante. En wij gaan ook voor hun bidden. Nós também também reza Luid para. bidden. Dus ik roep broeder Steven Nós temos broeder Steven en broeder Ali. Waar is broeder Ali? en broeder Ali. Alexis. Oh. Oh nee, broeder Alexis is weg. Oh, broeder Alexis. Oké. Broeder Ali. Broeder Ali. Oh, hij is er niet? Oh, Wie is broeder? goed. Oh, daar. U bidt voor deze twee. Jessica en Fransua. U bidt voor de laatste twee hier. Alvaro en Isbelo. Ja, ja, klopt. Probeer de naam even te onthouden, herinneren. Isbelo, ja, ja, ja. Zie je voor deze twee. Ja? En daarna bid ik voor deze twee mensen. Dus Ronald en Deborah. Oh, Deborah. Goed. Willem, zo. Steven, begin eerst. Ja. Ali de microfoon aan. Oh, je bent ook vertaald. Nee, dat is zo. Ok. Esta beleza. Tarde de amor, avetare, Senhor, nossa trece e bonita, precioso alma nan aqui, Senhor, que vai entregar a vida para nós. Senhor, nossa trece Jessifer e François também vou dilante, Senhor. Tarde de amor, vai mirar e vai recordar de boboki e dia jaue. Vai nota, Senhor, que não tome decisão de não coração, arrependimento a caia den e na puntra que nós temos hasi
y a palabra y contesta ta, arrepentí y convertí, y nací, Señor. Y pensé yo, Tata Santo, el pacto aquí te queda como memoria, Señor. Ripetia ya, Tata, día april, camina na tomar una decisión. Pero, Señor, no me esté de fuerza, a sombra, el trabajo que va a comenzar de nan, nos confia y quiere que abo mes lo siga con él termine. Dona nan força, família que força, Jessifer e François e na Jonathan força para seguir Canadá em caminho da acredita. E caminho de santificação, te ora que não chega glorificação. Danke, Senhor, bendicionar grandemente e lá que não sente a paz e a tranquilidade no coração e a segurança bendicionar que a outra conante na final. Danke, Senhor, que a bendição bariba na hogar, nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. Senhor bom Deus, habitar Senhor dan com mais de maneira como está conosco durante o inteiro dia já Tata de amor, nesse momento em que Tata Santo, nós nos dois romanos, o dilante Tata Santo, a vou conhecer não para número, vou conhecer não entrada, vou conhecer não salida. Tata de amor vai chamar não para seguir o caminho. Tata de amor, nós pedimos para o vai que não ter na mão Tata Santo, em cada esquina que não pode mover Tata Santo. Permitir que o Espírito Santo possa estar com não todo momento Tata Santo e que não pode que da chamar o nome Tata Santo para sobre a voz de Salvador. Tata de amor, queda com Tata Santo, bendicionar de maneira especial e permitir Tata Santo que bine, que passa Tata Santo, o humano que porque tem na fia lá bom, para apresentar em nome de cielo Tata Santo, com nós tudo vai viver para a eternidade. Queda conosco cada Tata Santo e a tarde que Tata Santo, está nosso oração e pedimento, não passamos assim algo bom em nosso Tata, mas nós confiamos no Senhor, com Cristo Jesus. Onze Vader in de hemel, met dankbaar harten, o Vader, komen wij voor uw aangezicht. Om u te loven en te danken en de eer te geven, omdat u bent waardig, o Vader, om alle eer te ontvangen. Wij danken u in het bijzonder voor onze verlosser, onze zaligmaker, Jezus Christus. Dank u wel voor zijn liefde dat is geuit op Golgotha. Hij heeft al onze zonden op zich genomen. En hij is doodgegaan, zodat wij eeuwige leven mogen hebben. Dank u wel, Vader, voor de leiding van de Geest. Dank u wel voor de bescherming van uw engelen. Op dit moment, o Vader, wij brengen al de doopkandidaten voor u. In het bijzonder Ronald Verbeek en Deborah Gomez. We vragen u in de naam van Jezus Christus om uw machtige handen uit de hemel uit te strekken. En Ronald aan te raken van zijn hoofd tot zijn tenen, Deborah aan te raken, Jessifer ook aan te raken, François aan te raken. En ook Bilioso aan te raken. En Alvaro Munoz aan te raken. Vader, we bidden voor de uitstorting van de Geest over hen. Dat zij een nieuwe leven zal beginnen, Vader. U bent degene die dat moet bewerkstelligen. En daarom bidden we en vragen wij u zegen in de leven van François, in de leven van Jessifer, in de leven van Ronald, in de leven van Deborah, in de leven van Bilioso en in de leven van Alvaro Munoz. Vader, we bidden voor de uitstorting van de Geest over hen. Geef ze een nieuwe leven vandaag, Vader. Laat ze opnieuw beginnen met u. Leg uw handen op hun allemaal, één voor één. Loop voor hen, achter hen. En mag uw handen altijd op hun schouders blijven. Trek met hun op door hun levenspad, Vader. Laat de Geest, de Heilige Geest, overvloedig over hun komen. En mogen ze dagelijks bidden voor een uitstorting om opnieuw elke dag gedoopt te worden met de Geest. Leg uw handen op hun en ons allen. In Jezus Christus naam.
Amen. Ik heb een papier met alles erop al. Hier. Kijk, hier, Jessifer, Isbelio, Rona van Dijk, Alvaro en Deborah. Maar Rona, Alvaro Munoz. Heb je een pen voor mij? Ik ga even die... Ja. Okay. Ahora aquí nos por toma asiento y candidato nang por vai para atrás. We kunnen, ja, iedereen zit al. De kandidaten kunnen naar achter. Nós começamos com nosso prome especial, tanto com o meu pastor da regel em nome da. Aha. Ik quero pedir a irmã Biola. Ik wil zuster Beulah vragen. Als eerst. Zij als tweede. Que também canta cantica de Leitanos com cantica a capella. Ze gaat een lied voor ons zingen a cappella. Dulce consuelo, tinden Jesús, oh que confianza, maya danger, tu mi picanan, ela quita. Nace de novo, purifica. Da mi historia, oh, da mi canción. Alaba Jesús, tu da mi historia, oh, da mi canción. Alaba Jesús, tu rabai. Lo mi somete, na mi Señor, perfectamente sigue su luz. Lo mi confiar, siempre espera Jesús. Lo mi sigue hasta la cruz. Da mi historia, oh, da mi canción. Alaba Jesús, tu rabai. Da mi historia, oh, da mi canción. Alaba Jesús, tu rabai. Paz lo mi haya, den sumisión, le do nabi su gran protección. Lo mi espera, te cura mi contré.
is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, oh, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my Savior all the day long. Vamos agradecer a irmã Biula por sua stem bonita. Nós vamos seguir para nós laço especial de noite. We gaan nu naar onze laatste speciaal voor ons van vandaag. Meili. Melly. Abrir a noite. Por la vía dolorosa, triste día en Jerusalén, los soldados le abran paso a Jesús, mas algunos se acercaban para ver al que llevaba aquella cruz. Le sangraban las heridas que por mí Jesús sufrió. Las espinas desgarrábanle su piel, pero más inmenso fue su amor por quienes él iba a morir. Por la vía dolorosa, que es la vida del dolor, como oveja vino Cristo.
Dankjewel, Meili. Heel mooi. Dankjewel voor het mooie lied. Ik quero invitar para este team alvast voor uma posição. Ik wil prijsteam vragen om op hun plek te staan. En de mic aan pastor. Ons primeiro candidato, zijn naam is Ronald van Beek. De eerste kandidaat, zijn naam is Ronald van Beek. Manera pos mi a buscar, pos na contra satisfacer. Anto matende Señor pisa, ala de vos tú nunca te secas, llene copa. Jezus aangenomen hebt als je persoonlijk verlosser. En op de belijdenis van je geloof doop ik in de naam van de Vader, de Zoon Jezus Christus en de Heilige Geest. Amen. Activa cuticana, de gozo de mundo aquí, no tiene igual que tesoro, como haya del Señor Jesús, y en copa, grita al Dos candidaten llama Jessifer Josephson. Onze tweede kandidaat heet Jessifer Josephson. Celeste y consuelo nos da.
Ik zal haar tekst voorlezen. Dat is Jesaja 43, vers 1 tot 4. De Heer zegt, Israël, ik heb je geschapen. Ik heb je gevormd. Daarom zeg ik, wees niet bang. Want ik koop je vrij. Ik heb je geroepen, je bent van mij. Waad je door het water, ik sta naast je. Steek je rivieren over, je wordt niet meegesleurd. Je loopt door vuur, je zult niet verbranden. De vlammen verschroeien je niet, want ik ben de Heer je God. De heilige God van Israël, je bevrijder. Egypte, Nubië, Seba, ik geef je prijs. In ruil voor jou. Zoveel ben je mij waard. Zoveel beteken je voor mij. Zoveel hou ik van je. Dat ik de mensheid geef in ruil voor jou. Alle volken in ruil voor jouw leven. Amen. Sister Jessica, Joseph's son. Je hebt de stem van de Heer Jezus Christus gehoord. Je hebt hem aangenomen als je Heer en je Heiland. En op de belijdenis van je geloof doop ik je in de naam van de Vader, de Zoon Jezus Christus en de Heilige Geest. Amen. Sempre stariami, allegrami, pastorami, su gracia et adunami, alimentami con pan, mas que mi paso por falla y mi alma por ti ser, un gran fuente di gozo, Pollero camina, mira, un gran fuente di gozo. Nos die 3 kandidaten. Onze derde kandidaat is Deborah Gomez. Señor, mi queda completo y sana, mi llevado viva de mi alma, quebradur imagen sacadur pica, lava mi más blanco tus neuromita, más blanco sí, tus neuromita, lava mi más blanco tus neuromita. Sister Deborah Gomez. Je hebt Jezus aanvaard als je persoonlijk verlosser en je heiland. En op de belijdenis van je geloof doop ik je in de naam van de Vader, de Zoon Jezus Christus en de Heilige Geest. Amen. Por otro no haya, ayúdame cumplir con tu voluntad, vida entrega todo lo que visa, lava mi más blanco tus neuromita, más blanco sí, tus neuromita, lava mi más blanco tus neuromita. Michael, viene copa todavía, trove. Viene copa. Viene copa. Nos die 4 kandidaten ta Isbelio Bilioso. Onze vierde kandidaat is Isbelio Belioso.
Jezus aanvaardt als je persoonlijk verlosser. En op de belijdenis van je geloof doop ik je in de naam van de Vader, de Zoon Jezus Christus en de Heilige Geest. Amen. Amen. Niños hijos también undulaban, deseo punta pasaban. Mi voz Señor lo vi salvamos, si por un día de oración tiene copa. Álvaro Enrique Muñoz Villamizar. Dus onze Ja. volgende kandidaat is Suka Alvaro. Dikaka, Maranatha Cristo Viene. Nuestra esperanza al fin se consumará. Pronto vendrá, pronto vendrá, pronto vendrá. Qué glorioso encuentro. Muchos han dicho en su nombre soy el Cristo. Guerras, rumores de guerras oímos ya. Pronto vendrá, sí, pronto vendrá. Qué glorioso encuentro. Maranatha, Cristo viene por su pueblo que fielmente le espero. Maranatha, Cristo viene, falta poco para nuestra redención. Maranatha, qué glorioso encuentro. Ja. Amen. Brother Alvaro Munoz Villamarin. Omdat je Jezus aangenomen hebt als je persoonlijk verlosser. En op de belijdenis van je geloof doop ik je in de naam van de Vader, de Zoon Jezus Christus en de Heilige Geest. Amen. Amen. Con majestad y gloria vendrá del cielo, los que murieron en él resucitarán. Pronto vendrá, no tardará, él volverá, pronto le veremos. En un instante seremos transformados, nuestro vestido
será la inmortalidad. Pronto vendrá, sí, pronto vendrá el glorioso encuentro. Maranatha, Cristo viene, por su pueblo que fielmente le espero. Maranatha, Cristo viene, falta poco para nuestra redención. Maranatha, qué glorioso Broers en sisters, goedemiddag. Jullie hebben de doopdienst gezien van 5 verschillende personen. Boa tarde, Romana. A outra pessoa mira é bautismo de 5 diferentes gente. En u zit daar en u hebt dat helemaal gezien en geobserveerd. We zijn allemaal getuigen hiervan. Nós turta testemunho de lo qual que nós acaba de mirar. U bent nooit eerder gedoopt. Se we não worden bautizado ainda. En vandaag, u wordt bewogen toen u zag dat de mensen gedoopt werden. Se você sentir mover door de lo qual que acaba de mirar com ele na acaba de bautizar. En vandaag wil u een toewijding maken aan God. U wilt zeggen dat, Heere, ik wil u uitnodigen in mijn leven. Se você pensa, Senhor, me invitado de minha vida. Ik wil Jezus aanvaarden als mijn Heer en Heiland. Me que aceitar Jesus como meu Salvador personal. En Vader, ik wil de Heilige Geest uitnodigen om in mij te komen wonen. Ik wil de eeuwigheid met u doorbrengen. Me que pide Senhor, Espírito Santo para vir de minha vida e está sempre comigo. Heeft de Heer tot u gesproken vandaag? Ah, Senhor, papi cubo. Heeft de Heer uw hart geraakt? Esse Senhor toca o coração. En vandaag wil u zeggen, Heer, ik nodig u uit om in mijn leven te komen. En se você pensar, Senhor, vem de minha vida. Wilt u dat doen vandaag? Se você Is iemand die wil opstaan om te zeggen, Heer, ik geef mijzelf helemaal over aan u. Se tem algo que lanta para e pensa, Senhor, me que dona me mês completamente nabo. Is er iemand hier? Tem algo. We gaan ons hoofd buigen en wij gaan nu bidden. En als u aangeraakt voelt, ik wil u vragen tijdens het gebed om op te staan. Nós temos a palavra de oração, antes me pensa, se você sentir o mesmo hora de tocar, me pediu para lanta para. God is bezig om mensen in te zamelen voor zijn koninkrijk. Deus é bezig das coisas não passou reino. Heb je de stem van de Heer gehoord? Se você tem a stem do Senhor, dan aanvaard hem vandaag als uw Heer en Heiland. E wil aceitar como o Senhor e Salvador. Zullen we bidden? Laat ons reza. Onze Vader in de hemel. Não está tudo no cielo. We zijn zo dankbaar voor wat Jezus voor ons gedaan heeft. Nós estamos assim agradecidos de lo qual Jesus fez para nós. Hij heeft de hemel verlaten. Ela sali foi no cielo. Hij is mens geworden. Ela vira gente. En uiteindelijk was hij ons voorbeeld geweest. Hij heeft nooit gezondigd. Ante dat exemplo para nós, que não peca. Hij heeft geleefd onder de mens. Ela vive de gente. En uiteindelijk is hij naar het kruis gegaan. Ante ela na final ela vai na cruz. En hij heeft de losprijs voor ons betaald met zijn kostbaar bloed. Ela paga com seu sangue precioso. Hij deed dat, Vader, omdat hij kijkt helemaal in de toekomst en hij ziet dat veel mensen zullen hem aanvaarden als Heer en Heiland. Ela se sei, pois ela wacht de futuro en estava de saco hoop en lo acceptele como seu Senhor e Salvador. En al door de eeuwen heen dat mensen zullen hem aanvaarden als persoonlijk verlosser. En door het toere tempo na gente lo quer acceptar como een Salvador personal. Vader, wij geven onszelf volledig over aan u. Tata, nós damos nos mens completamente na Senhor. Wij willen ons harten voor u vandaag openstellen.
Nós que hebben ons coração para Senhor, ave. En vader, wij bidden dat u uw handen uit de hemel zal uitstrekken en ons zal aanraken van ons hoofd tot ons tenen. O Senhor, nos quer para Senhor, bate Senhor, sua mão e toca nos cabeça e tocha nos de arriba até abaixo. Dank u wel, vader, voor de Heilige Geest. Dank je, Senhor, para o Espírito Santo. En vader, wij bidden in het bijzonder dat de Geest over ons zal komen. En Senhor, nós resta especial para o Espírito Santo para arriba nós. En mag die op ons blijven, o vader. En porque arriba nós, Senhor. Mag de Geest, o vader, ons bewegen om in uw wegen te wandelen. En que o Espírito Santo por ajuda nós para nós queda cá, arriba caminho de Senhor. Om onszelf open te stellen voor een nieuwe relatie met uw vader. En que nós por cambiar e para abrir por relação nova com o Senhor. Vader, er zijn ook mensen hier in de zaal. En Senhor, se tem gente ao in zaal aqui. U was al lang bezig met hun. Senhor, dat ik nang bezig kaba. U bent altijd bezig om met hun te spreken, in hun geweten, tot hun geweten te spreken. Sempre, Senhor, está bezig dat papa com nang consciência. En wij bidden vandaag, o Vader, dat ze ook bewogen zullen worden om ook op te staan en ook een beslissing te nemen om u te volgen. Senhor, nós resta time com nang por worden tocar e lanta para pascoe para Senhor. Als u hier bent. Se você awe. En u hebt de stem van de Heer gehoord. En dat betekent de stem die Senhor. En u wil Bijbelstudie hebben. En dat betekent je Bijbelstudie. U wil ook gedoopt worden. U bent nooit gedoopt. En dat jongen we nou worden bautisa ainda ik boke worden bautisa. En u wil ook voorbereid worden om gedoopt te worden ergens in de toekomst. En dat boke worden preparado voor bautisa den futuro. Ik wil u vragen op dit moment om op te staan. Me que pedir para balanta para. Amen. Amen. Zijn nog andere mensen die hebben de stem van de Heer gehoord. Die mas gente que atende a stem die Senhor. En u zegt, Heer, ik stel mijn leven open voor u. En de bota bisa, Senhor, me abre minha vida para Senhor. Ik wil u vragen om te blijven staan. Me que pediu para baqueda para. Dat wij willen speciaal voor u bidden. Pastor, nós queremos uma oração especial para u hebt genomen. De decisão que vai tomar. Zijn er nog andere mensen die willen ook aansluiten bij deze mensen die aan het staan zijn? En er zit mais gente que também que para junto com gente não lanta para. Wil iemand anders zeggen dat Heer, kom opnieuw in mijn leven, kom in mijn hart. Zit die mais gente que diz Senhor, bine de minha vida, bine de meu coração. Zullen we bidden? Laat ons reza. Voordat ik bid, is nog iemand. Prometo que minha oração tem ende mais. Onze Vader in de hemel. Nós staat com cielo. We willen al deze mensen die aan het staan zijn, dat wij willen ook hun allemaal aan u toevertrouwen. Nós está convictos em na colanta para na Senhor. Al die mensen die opgestaan zijn, omdat ze hebben ook een besluit genomen om u, o Vader, uit te nodigen in hun leven. Tu reine na colanta para as decisão para invitar Senhor dentro do coração. Ze hebben een besluit genomen om Jezus te aanvaarden. Na as decisão para aceitar Jesus. En Vader, wij bidden, o Vader, voor de uitstorting van de Geest. Senhor, nós pedimos para o bira de Espírito Santo. Dat de Geest overvloedig over hen zal komen, over ons allemaal zal komen. En dat o Espírito Santo bariba nós, den O candidato. Vader, vult ons met uw volkomenheid. En Senhor, nós está junto com o Senhor. En schenkt ons met een nieuwe leven. Doe nós bira novo. Vragen u om hun allemaal, één voor één, Nós pedimos die is opgestaan. Vragen wij om hun allemaal te zegenen. Nós pedimos que o Senhor para bendicionar nang. In Jezus' naam. De nome de Jesus. Blijf staan, blijf staan. Iemand loopt langs u. Queda Geeft para. u een stukje papier. O ene lo cana passa bani bo e lo donava pida papel. En wat doen ze? Ze gaan u een stukje papier allemaal geven. Nada donava En dan schrijf je uw naam. Bota escreve number. Uw e-mail. Bo e-mail. En uw telefoonnummer. E bo telefoonnummer. En dan geef aan op de lijst, ik wil Bijbelstudie hebben. En de ora bota bise orei, kubo ke Bijbelstudie. Mogen de Heer u zegenen. Huh? Oh, nee, we gaan dit ophalen.
gaan hen ophalen. Pas ook even halen. Zuster Jennifer Oké. en iemand, broeder Argenis, als je dat kan ophalen. Ja? Ja. Mogen de Heer u rijkelijk zegenen. We gaan nu samen zingen. Que Dios por bendicionar tu reino ricamente. Dáganos lanta para un cantica. Oh, prijs tempo bindi lanta para cantica. Ons themalied, kantieke thema. Als je klaar bent met schrijven, kan je even met het papiertje een beetje wapperen. Dan kom ik en broeder Argenis langs om deze op te halen. Miro ma Argenis lo pasa ku bing recoger el papel. Y Ana también. Tanto candidato danta caminha pastor também, nós também canta e alaba Cristo. Tem uma pessoa que tem gana de cantar um cantica, pero ele não atende ele ainda. Wordo cantar. Alsjeblieft. Fete Victoria. 5:30. Zo is het niet. Cantica de brisa, con paz de mi alma llenalo mitad. Ora tristeza aumenta, y con mi destino se llama visa. Eta bom, mi alma bom com Jesus.
Cantica 530. 530. Imaginando ese día, ¿no? A mí también que mi alma está buena, hermana. Amén. Nos sigue con los próximos canticas 6-8. Fe ta e victoria. We zullen verder gaan met het volgende lied. Geloof is mijn overwinning. Rondou de ser um soldado cristiano lanta. Primeira batalha desprome noite terceira. Contra rival den evalei, com força atacar.
perfecta vitória nos tursa para vencer Satanás. Amém. brothers and sisters. Tem cantica mais, tem romanco que cantica. Is er nog een lied die je moet horen? Amen. Salvador, lo me seguivo. Heiland, ik zal u volgen. Duro. E cammina porta duro. Brutta maneira la mano. Maneira la mano. Bacanele mi di lang. Bacanele mi di lang. I anda seguivo. I anda seguivo. Mi da seguivo mi Cristo. Mi da seguivo.
por victoria. Y con gozo vivo. Vida sigo mi Cristo, no morir para mí. Aunque tú lo abandonamos, de mí si cerca vos. Más que con perseguirme, ora tenemos y cerca vos. Y más que no perseguirme, y sacarme fue casa. Lo me corta como también. Gente na gareta sa. Oh, me está seguindo mi Cristo. Vou com amor e paz. E anche tu lo abandonamos. Tenemos que cerca vos. Si cerca vos. Twee mannen hier atrás, maar short dat is signaal, kom je ami. Een zuster zegt steeds tegen mij, wijs mij aan. 6:25. Dus 6:25. Nos laatste cantica, sorry Romana. Ons laatste lied, sorry broeders en zusters. Oh, nog twee, zei pastor, nog Oh, twee. nog twee liedjes. Aquí mi lucha diaria está. Para más allá me alcanzar. Y siempre está mi oración para estar más cerca a mi Señor. Amén. Aquí mi lucha diaria está, va más allá, me alcanzar y siempre está mi oración para estar más cerca a mi Señor. Señor, ayúdame a orar. Va más allá me alcanzar. Lo que me mira vuelva a hacer, un día me por alcanzar. Deseo nunca me noté. Me mes camina me queda. Mas sempre me da desejar. Para seguir subir más allá. Me que vence. Mas que enemigo nunca quer. Para medir fe e ama mira. É bom lugar de mais allá. Matende de gozo na. Allá de altura na.
Nós está contento também com o preisteam, com o cantica não. We zijn ook heel blij met ons preisteam, met alle liederen die ze hebben gezongen. Quando de nós sentimos contento, dulce de presença de Deus. Hoeveel van ons voelen ons goed en fijn in de aanwezigheid van God? Amen. Amen. Quando de nós pobisa, tem romango da mei de nós, o pobisa wel esse man aqui, tava da bendicionar. Is er een broer of zuster die kan zeggen, deze week was een Amen. gezegende week? Tem roman que conta algo que cobacinha durante esse man. Is er iemand die iets wil vertellen wat zij gedurende de week hebben meegemaakt? Geleerd? Portas, se vou pôr, se vou quebrar, vou vir dilante, tu me mic. Als je wil kan je naar voren komen en het mic overnemen. Então vou contar romanan que coba experienciar que Deus papi cubo. En dan vertel je dus wat je hebt ervaren en wat God tegen je heeft verteld. Se nós sago ti romanan que não por bini, pero na waxi via livestream. En we weten ook dat er veel broeders en zussen zijn die niet konden komen, maar ze hebben wel via de livestream meegekeken. Dus Deus papi gunante na casa. Dus God heeft tot hun in een woning tot hun gesproken. Tem roman que compartilhar conosco? Is er iemand die iets met ons wil delen? Nieuw roman? Niemand? Nobody? Niemand? Ja. Oké, deze broer wil vertellen ons eigenlijk wat je hebt geleerd in deze week. Ja, maar ik heb een conta, kijk al zien, deze maak ik. Ja, klopt. Ik heb de Heer gelukkig weer gevonden. Dank je Dios, mi ahanha, Senhor Beck. En vanaf mijn 6e jaar tot mijn 13e jaar ongeveer. Foi de iemand die 6 anos até comi de 3 anos. Wist ik altijd wel dat de Heer stiekem bij me was. Me dat está sempre com o Senhor junto comigo. En die heeft me altijd iedere dag weer beschermd. En dat todo dia dat protege me. Maar toen op een gegeven moment dacht ik dat ik het zelf kon doen. En dat momento uma pensa com imenso você. En ik heb die hand losgelaten. En dan malaga Senhor sua mão los. En toen ben ik zelf gaan lopen. En door me mensen best me gosnan. Met alle gevolgen van dien. En door hoop ik gosta passa. En ik ben blij dat ik dat leven eindelijk weer achter me heb gelaten. En met de hoop ik contente com malaga e bide para trás de mim. Dat ik de hand van de Heer weer heb mogen pakken. En dan komt de porta tene Senhor sua mão atrobe. Dat ik vanmorgen eindelijk heb mogen dopen. En dan hou je me hinta met de porta bautizar de novo. En dat ik eindelijk verder kan gaan met mijn leven. En dat snik je possible com je vida. Ik wil iedereen bedanken. Me que agradece tu rende. En prijs de Heer. En de gloria na Senhor. Amen. Se agradecer man também. Ik bedank ook deze broeder. Bij bonita testimonio. Voor deze mooie getuigenis. Tiro mamas que experiencia esse man aqui que bisa algo, conta algo. Is er nog een broeder of zus die iets wil delen over deze week? Nieuwende mas. Is er niemand meer? Nee? Ja, dat mag. Oké, nostro man Alvaro. Onze broer Alvaro. Buon tardi. Goedemiddag. Ik wil mijn getuigenis vertellen. Dus van waar God mij vandaan heeft gehaald. Dus heel veel van de broeders en zussen hier aanwezig kennen mij. Maar sommigen kennen mij nog niet. Dus sommigen hebben het kaf van het boek gezien. Maar hebben dus niet mijn verhaal gelezen. Ik heb een foto gegeven aan de... Esta é também Egipto. En dit is dus mijn verslaving. Esta é Egipto, anto de esclavitud, caminho do Senhor aqui tam, sala cá vídeo. Dus dit was dus de Egypte, de slavernij waar God mij van heeft gered. Mas o abre, esta é a mulher. Van die is vandaag gestorven in het water. Minha nasce na Colômbia. Ik ben in Colombia geboren. Minha avó criada na Aruba. Ik ben in Aruba opgegroeid. Aqui na Holanda me conheci a verdade do Senhor. Dus hier in Nederland kwam ik dus de waarheid van Jezus tegen. Vanaf dat ik 7 jaar oud was, ben ik dus door seksueel misbruikt door een man. Door mijn oom.
lo cual mi tabibano working para 49 años. Dus daarna ben ik dus het leven gaan leven die ik dus 49 jaar heb geleefd. 3 años pasamos abandonar Señor. 3 jaar geleden heb ik de Heer verlaten. Ja, prometo que sei niet kon toen tegen die ook maar working aan Aruba. Ik vertel eventjes hoe ik ben opgevoed in Aruba. Mi mama estaba muy estaba crianos, nós estava 3 irmãos, a mim maior. Dus mijn moeder was een moeder met 3 kinderen en ik was de jongste. Então, nós estava in tienda na Aruba. En we hadden een winkel, een shop. We hadden een winkel in Aruba. En nós estava nós 3 com minha mama, então mi estava bezig com droga. Ze is bezig met drugs. Mijn mama had een sonho 27 december. En op 37 december maakte mijn moeder mij wakker. Año 88. In het jaar 88. Pero mi estaba reparando die droga. Mi dijo mi mama lagami, passou mi no tin tempo para walking. En ik was zo helemaal onder de drugs en zei tegen moeder: nee, ik heb nu geen tijd. Mijn mama bij Rabia, ela vai als boodschap nam. En mijn moeder ging boos weg en ze ging boodschappen halen. En toen een accident met auto. En ze heeft een auto-ongeluk gekregen. En toen moest die 21 december op oud en nieuwjaar. Ze is dus op oud en nieuw gestorven. Assim na carga duele en toen maar bij mas diep in droga, maar bij Hollanda. En zo hield ik dus die schuldgevoel bij me en ik ben dus nog dieper in de drugs gegaan en toen ben ik dus naar Nederland gegaan. E para mim não estava nem kerst, nem ano novo, nem nada, mas de koning. En ik vierde helemaal geen kerst en oud en nieuw meer. Mas diep in droga, mas diep in mijn vida, die homoseksualiteit, die prostitutie. En ik ging door nog meer de drugs en ik ging nog meer het leven van prostituee en homoseksualiteit in. Maar wij passen droga, maar wij passen bolita. En ik ging... 2-3 jaar maar wij opereren. Ik ben dus bolletjes gaan slikken, ik ben gaan smokkelen en ik ben daardoor tot 3 keer toe geopereerd. Imitando a vida, para gloria de gracia del Señor. Ik ben nog steeds in leven door de glorie van de Heer, genade van de Heer. Maar sabe mais un doel, het doel, dat para nos alcançar mais gente não. Então, je gente não que te foco, tá passando é mesmo problema com também de ding. En de reden waarom ik hier sta is omdat er heel veel mensen die ook die levens leven die ik heb geleefd. Para mim, você não que um Salvador, o que tinha uma esperança. Dat ik tegen hun kan zeggen dat er een redder is, dus er is hoop. Lamentavelmente, 3 anos passados, minha cai voor die fé. En 3 jaar geleden ben ik dus weer van het geloof gevallen. En daarom heb ik dus vandaag ik me opnieuw laten dopen. Eigenlijk maar bij de Hoop, een verslavingskliniek. En ik ben dus naar de Hoop, een verslavingskliniek gegaan. Waar ik dus 3 maanden ben gebleven. Eigenlijk para verlof. Ik moest dus vandaag voor verlof naar buiten gaan. Maar ik heb een paar aantal goede dingen gedaan bij de kliniek, waardoor ze hebben gezegd dat ik weg kon blijven. Dus geheel de campagne hebben ze me een bijbeltekst gegeven, Filippenzen 1:6. Dus dat het werk dat God in mij is begonnen, en in die van jou, en in die allemaal, en in ons leven, dat hij het zeker af zal maken. En we moeten ons vrije wil geven en we moeten dus door blijven strijden. Vallen, opstaan en weer doorgaan. Want mensen zullen op jou praten. Je eigen broeders en zussen zullen over jou praten. Maar Jezus houdt nog steeds van mij. En dat is mijn vreugde vandaag. En daarom zeg ik Maranatha. Jezus komt terug. Dank je wel. Amen, amen. Gloria a Dios. Eer aan de Heer. Sí? Nós temos uma irmã aqui também, we hebben hier ook een zuster. Nós temos mira aqui que os grande Deus tá, se não é por nada desse man nos explica que Jesus tem tur poder. Het is niet voor niks dat wij zeggen dat God alle macht heeft. Con Dios a libera Álvaro y a Teresa Quinanan Awe. En we zien dus hoe God Álvaro heeft bevrijd en terug naar zijn huis heeft gebracht. Blijf goed vasthouden, mijn broeder. Broeders en zusters, hier sta ik weer. Ik heb heel veel te vertellen. Heel veel getuigenissen. Pero mi testimonio de más grande está ave. Maar mijn grootste getuigenis van vandaag is dat ik 2 moeders heb hier in deze zaal. Mi mama Kwaparimi. Dus een moeder die mij heeft gebaard. Anto mi mama spiritual. En mijn geestelijke moeder.
Misako nangaresa hopi pami. Ik weet dat ze beiden heel veel voor mij hebben gebeden. Ku ayera mi mama tabisa ku eti asta kayo na soludiana. Dus dat mijn moeder zelf zei dat ze zelfs eelt op haar knieën heeft. Pero mi testimonio, maar mijn getuigenis, daarbij over die meu hombo, gaat over mijn zoon. E com quanto poder oração tem. En hoeveel macht gebed heeft. Mi mama abay Ghana, paar jaar pasa. Mijn moeder is een aantal jaren geleden naar Ghana gegaan. Antombra, nossa que da casa mi com meu irmão com nós junang. En ik en mijn zus en onze kinderen zijn thuis gebleven. Habiendo Sabbat. Dus terwijl we Sabbat aan het openen waren, na mesa, zaten we aan tafel. E mi hombo começa a quebrar. En mijn zoon begon te kibbelen. E ela cai. En hij is gevallen. Veio de stoel. Van een stoel. E caminho ela cai. En waar hij is gevallen, estava tinha spijker. Was er dus een spijker. Een klabo. Er was een spijker. En die stak dus bovenuit het tapijt. En die stak dus recht omhoog. En de hoofd van mijn zoon viel er net naast. 3 seconden depois mijn telefoon erbij. 3 seconden later gaat mijn telefoon over. Mijn mama naar telefoon. Mijn moeder aan de telefoon. Jessie, maar acaba de reza pastor. Stem te bisami kairiba melodia. En die zegt tegen mij, een stem zegt tegen haar, ga bidden, ik heb net voor jullie gebeden. Grita yora. En ik schreeuwde, ik begon te huilen. Mi di mama. Ik zei, mama, Dios baresa. God zij dank heb je gebeden. Want mijn zoon zijn hoofd was naast die spijker. Maar na alle dingen die God mij heeft laten zien, ben ik dus ook naar de wereld gegaan. En ik heb mijn kinderen met me meegenomen. Op het moment dat ik dus besloot om te dopen, kwam ik dus thuis aan. Toen zei ik ga dopen. Toen zeiden mijn kinderen, waarom? Ik zei, ik wil Christus volgen tot aan mijn dood. En ik geloof dat als ik hem volg, met heel veel gebed, vooral door mijn 2 moeders, dat jullie hem ook zullen gaan volgen. En vandaag, broeders en zusters, net zoals ik naast mijn echtgenoot hem zitten, zei mijn echtgenoot, je zoon is voorgekomen. Dus de vreugde van de allerbelangrijkste vreugde is. En nu kan ik dus mijn ouders begrijpen. Dus dat je je leven aan Jezus moet geven. En in deze campagne heb ik geleerd. Het maakt niet uit waar je vandaan komt. Wat je ook doet. Zolang je dus vasthoudt aan Christus, ben je goed. Dat is mijn getuigenis. Amen. Dios bendiga Jessifer. God zegen Jessifer. En ook haar zoon. Die ook zijn leven gaat geven. Tem mais personas que doen een testimonio, hermana? Is er nog iemand die een getuigenis wil geven? Oké. Sí, poco, hermana. Romano, boa noite. Broeders en zusters, goedenavond. Ik ben de moeder van Jessie. Degene die de kind heeft gekregen. Mi não tem testemunho, me vai para testemunho, a nós não queda open, pero me te agradeci Deus assina tanto. Ik ben God zo erg dankbaar. Passombra, me te bisa Deus tá bom. Maar nee, maar bisa miru dia nanta preto di kayo. Zoals ik al zei, mijn voeten, mijn knieën zijn zwart van de eelt. Romane, me te bisa bosan cosa. Ik wil jullie zeggen, broeders en zusters. No di Jessie so di Vicky também so qua traduzi. Dus niet alleen Jessie, maar ook Vicky die heeft vertaald. Hopi oração, hopi yuna. Heel veel gebeden heb ik gebeden. Anto, tiora me te bisa, me te para lá sei, pessoa me te vai igreja Ghanese, me di Deus, você aqui tá duele. En ik ga dus naar de Ghanese gemeenschap en ik zeg tegen Heer, weet je wat erg is? Me te doen na turmucha di sabascoles menos minheto nang. Ik geef al mijn kinderen kindersabbatschoolles behalve mijn kleinkinderen. Anto e die dat u undi mi mucha na e di oma di como ta yora, bota malu. En die no.
Si oma te malu, pero eta ding mi coração. En er waren een van mijn kleinkinderen die zeiden, waarom huilt oma? En toen zei oma van, nee, oma is niet ziek. E di comecina que oma no llora mi teresa pavo. En toen Pero zei é do louco mi ta tin tur sabat ora mi te misa mi ta bai mi so of tin ora mi ta bai ku di mi yeto nan so. Taba ta comer mi. Dus de verdriet die ik had, dat wanneer ik elke keer alleen naar de kerk moest gaan, of met een van mijn kleinkinderen, omdat mijn eigen kinderen niet meegingen, dat deed me verdriet. Pero awe no ti é mais feliz comigo. Com Vicky me ta mira Vicky ta traduzir Jessie been back. En nu dat ik ben zo'n blije moeder, want mijn dochter Vicky die vertaalt en mijn Jessie is teruggekomen. Pensei humana non entregar de oração nunca. En daarom zeg ik, geef nooit op om te bidden. Pero me tem 3 maas que tenho bini, pero maar ik heb er nog 3 die moeten komen, maar ik heb geloof. Pro me será mi wowo me te mira, mi 3 crianças na bim back. Dus voordat ik mijn ogen sluit, dan zie ik mijn 3 kinderen die ik heb opgevoed, pleegkinderen, naar de kerk komen. En dat is mijn getuigenis. Amen. Oração tem poder, onde verá Gebed heeft macht. Is het niet waar, broeders en zusters? Sinta aqui na de escucha, eta. Terwijl ik hier zit, dan raakt dit mij wanneer ik dit hoor. Quanto cos Dios está haciendo? Hoeveel dingen doet God? De vida de cada de nós. In het leven van elkeen van ons. Naturnos candidato não entregar na vida de Jesus. Aan alle personen die hun leven hebben overgegeven aan Jezus. E nós romanos também em Cristo. En ook onze broeders en zusters in Christus. Me que conta testimonio. Wil ik een getuigenis vertellen? Van toen ik klein was. Ik leerde Jezus kennen met 19 jaar. Dus mijn broer en ik gingen elke middag op het dak op. Dus de woning van mijn moeder was aan deze kant. Het was een soort hut waar we dus het dak op gingen. Die porta die casa passa de nós temos caminho cabrito. Dus we noemden dat een soort geitenweg waar we dus langs liepen. Passa assim aqui para nos virar de banda para nos subir dak. Dus we gingen daar langs om zo naar boven te gaan om die dak op te klimmen. E caminho até aqui não, e começo de dak tá enang. Dus hier is de weg en het begin van het dak is daar. Aqui não tem pida hierba. En aan de zijkant was er een stuk grasveld. E não tá wat tem blokje 6. En daar was een wat? Blokje 6. Oh, een blokje van 6. Ja, een blokje aan die trakas. Oh, dus die grote blokken waar je dus woningen mee maakt. Toda tarde me passa me wakke blokje. En elke middag ging ik daar langs, zag ik die blok. Me mira ku e hierba na começa crescer tapa e blokje. En ik zag dus dat het gras, dus het kruid, groeide dus over die bloksteen. E die ma passa. En op die middag ging ik daar langs. Me no wakke blokje. En ik zag die steen niet. Me tá tin seguro. En ik wist dus zeker dat daaronder een steen lag. Dus we gingen het dak op. En ik ging dus het dak op met een potje mosterd. De daken waren die tijd van die soort golfplaten. Dus ik ging het dak op met de intentie om 2 druppels van die mosterd op het dak te plaatsen en te kijken welke het eerst beneden komt. En ik deed een druppel mosterd en ik ging achteruit. Weer een druppel en ik ging naar achteren. Op een gegeven moment stonden ze stil. En ik werd boos en ik deed meer water erop drukken. En op een gegeven moment kwam ik dus eerder dan de druppels. En ik bleef dus bij het dak vasthouden met mijn 2 handen in de lucht. Eén arm was gebroken. Oh, het dak was dus gebroken. En mijn andere hand bleef dus vasthouden. Dus daar heb je het huisje. Dus je had een paar bomen. Suikerriet. Ik was dus bang. Scherp. Dus ik was bang dus dat ik niet op die stekels zou vallen. Dus ik bleef daar hangen en ik keek naar beneden. En ik zei, het is hoog.
Laga los of no? Moet ik loslaten of niet? Miro momber staka cabeça puntra mi simita bom mi conheci. En mijn broer keek en hij zei, gaat het met jou? En Maar ik zei mire ja. a passa sneaky, passa wak mi drenta kas bij. En mijn moeder kwam langs en die keek naar mij en die ging naar binnen. Ah, maar pensa que te buscou cos para ajudar me. Dus ik dacht, ze haalt iets om mij te helpen. Maar que da colocar riba. Ik bleef daar dus hangen. Dado momento ma tende laga bij. En op een gegeven moment hoorde ik, laat los. Mi di no, mi te kai en dan die mes estaca mi pobora mi kurpa. En ik dacht, nee, want als ik daarop val, dan kan die stekels me doorboren. Laat los. Maar laga bij. En ik heb losgelaten. Maar kai a sneaky. En ik ben zo neergevallen. In de arm van een persoon. Die liep met mij verder. En die heeft me dus neergelegd. En ik dacht dus, dit is de steen van mijn kussen. En hij heeft mij dus, mijn hoofd dus op die steen neergelegd. En ik bleef er op de grond liggen. En op een gegeven moment stond ik op. En ik keek dus naar die blok. En het gras was een beetje weg. En die blok was dus daar. Dus eigenlijk zou ik dus daar moeten vallen en niet op die andere plek. Dus vanaf die dag voelde ik dus dat ik speciaal was. Maar niks over God, want ik had daar geen ervaring mee. Net zoals God in zijn woord heeft gezegd. Hij heeft ervoor gezorgd dat hij zijn engelen voor ons zorgt. En vandaag wil ik tegen jullie zeggen. Dus wil ik zeggen dat de strijd begint. Net zoals hij voor mij heeft gezorgd, stuurt hij ook zijn engelen om voor jou te zorgen. Dus hou goed vast. Amen. Amen. Dat in Romanda, hè? Wat doen ze hier? Dat in más personas dan de nosotros. Nanda klaar? Oké. Oké, nós estamos bij jullie pastor. We gaan dus nu over naar pastoor. Nós passa over naar party, caminda. Nós invitado o candidato naar bindilanti. We gaan dus over naar het deel waarbij we dus alle kandidaten vragen om naar voren te komen. We gaan zo staan, zodat je mij kan zien en jullie ook kan zien. Laat ons para siniki ja toeren en dan meer bestand aan weer. Normaliter, als je getrouwd bent, normalmente oro com casa, krijg je een trouwcertificaat. Bodai un certificaat de casamento. Dat doet de overheid, dat doet de Nederlandse overheid. Dus ik gobieren die landen daar. En jullie zijn nu vandaag getrouwd met de Heer Jezus Christus. En je krijgt ook een trouwcertificaat om jou te herinneren aan deze dag. Deze bijzondere dag. Certificaat para recordar we aan die Volkorde, ik zie Deborah daar staan als eerst, zo dan begin ik bij haar. Met de meer Deborah praat die land, dus me kom ik Deborah. Van Deborah. Ja. En dan, je kan het in volkorde zetten. Roland daar. Ja. Oké. Goed, dan pak ik de certificaat van jou. Deborah, als predikant van de Zevende Dag Adventisten wil ik u welkom heten in onze gemeenschap. Deborah, je bent nu officieel lid van de kerk. Ja? Hartelijk welkom. En ik heb een tekst voor jou uitgekozen, Deborah. Judas 1:24. God kan ervoor zorgen dat u niet struikelt. Hij kan u zo ver brengen dat u zonder gebrekken en vol blijdschap voor zijn schitterende troon komt te staan. Amen. Hij is de enige God
Hij redt ons door onze Heer Jezus Christus. Hem komt alle heerlijkheid en majesteit toe. Alle kracht en macht. Van het begin, nu en voor eeuwig. Zo blijf standvastig, Deborah. Ik hoop dat dat relatie, dat je zal blijven groeien en bloeien in je relatie met Christus. En denk even over na. God wil je redden, Deborah, in de eeuwigheid. Hij wil je dat je eeuwige leven krijgt. Zo laat hem niet los voor niemand, geen enkele man of wie dan ook. Laat hem niet los. De enige man dat je gaat je hand vasthouden is de man die wil jou vraagt een huwelijk. Blijf trouw aan onze God. Ja? Gefeliciteerd. Amen. Is dat Ronald? Ja. Ja. Je mag het alvast. Ronald van Beek. Ik heb een tekst voor jou ook uitgekozen. Gisteren was ik ook aan het nadenken, wat moet ik voor jou schrijven? En dan pak ik papieren en de tekst komt de hele tijd voor, steeds weer voor. Ik moet dit voor je schrijven en ik weet niet waarom. Ik weet niet waarom de Heer heeft mij gevraagd om dit te schrijven. Elke papier dat ik pak, dezelfde tekst komt voor. En dat was toch duidelijk, dat was helder. Luister naar de tekst. Jeremia 29, 11 en 12. Ik immers, ik ken je gedachten die ik over u koester, spreekt de Heer. Het zijn gedachten van vrede en niet van kwaad. Namelijk om u een toekomst en een hoop te geven. Vers 12. Dan zult u mij aanroepen en heen gaan. U zult tot mij bidden en ik zal naar u luisteren. Dit is de woorden dat ik krijg de hele tijd. Ik probeer een tekst te vinden voor jou en dit tekst blijft gewoon komen. Dit is wat de Heer wil dat je dat weet. Anders gaat hij kapot. Ja. Op dit met je hand, daar zo met je vinger. Ja. Beetje puzzelen. Ja. Ronald, gefeliciteerd. Ronald, va bien. En mogen de Heer jou ook rijkelijk zijn. Ando com o Senhor po bendicionado ricamente. Ando como pastor de nossa igreja, me kibisabo bom bini. Amen. En nu ontvang je cadeautjes op Brassa door de Argenis. En Jennifer Brassa ook. Hij bijt niet hoor. En not een moord, Jennifer. Oké. Goed, Ronald, je kan daar staan. Nee, wat is Deborah? Deborah, je moet niet weggaan, je moet blijven staan. Deborah, no me será, ¿ves? ¿Será que da? Oh, maar you. The baby. Oh, de baby heeft aandacht nodig. Oké. Goed. François. Yes, François. Yes. Oké. François en dan Jessie, toch? François heeft geen certificaat. François heeft geen certificaat. Ja. Nee, François heeft geen certificaat. Jij is al in de hand, toch, François? Nee, we doen Jessie first. We doen Jessie first, ja. We komen straks bij François. Ja, kom. En de cadeau. Broer François, ik kom bij je straks. Ik kom straks bij je. Eerst je vrouw. Jessifer Josephson. Kom even, stap naar voren. Stap naar voren. Anders word je geblokkeerd door de anderen.
Ik heb een tekst voor jou uitgekozen en jouw tekst ook. Tekst, Pablo. En ik hoop dat ik deze handschrift kan lezen. Zo, ik vraag Jennifer te lezen voor jou. Zij schrijft. tekst. Maar nu, zo zegt de Heer, uw schepper, o Jacob, en u formeerder, o Israël, vrees niet, want ik heb u verlost. Ik heb u bij uw naam geroepen. Gij zijt mijn. Van mij. Wanneer gij door het water trekt, ben ik met u. Gaat gij door rivieren. Zij zullen u niet wegspoelen. Als gij door het vuur gaat, zult gij niet verteren en zal de vlam u niet verbranden. Want ik, de Heere, ben uw God, de heilige God van Israël, uw verlosser. Ik geef Egypte, Ethiopië en Seba als losgeld in uw plaats. Amen. Amen. Blijf de tekst koesteren, zuster Jessica. En laat de Heer jou ook verder leiden. Zet het van mij terug. Als predikant van de kerkgenootschap der Zevende Dag Adventisten wil ik u welkom heten. En daar moeten we kijken welke gemeente je wordt lid van. Daar gaan we straks over hebben. Maar als Zevende Dag Adventisten predikant wil ik je welkom heten in de gemeente. En mogen de Heer je ook rijkelijk zegenen. Ik kom predikador met bisa een bombini. Dan als ik leer je en nu de cadeautjes van de Agenis, Brassa, broeder Agenis. Is uw regalo naam? En zuster Jennifer, een kusje. Oké. Ja, oké. Wie is dat dan? Wie heeft François. François. Ja. Broeder François, ik heb geen certificaat voor jou, maar je hebt een geloofsbelijdenis gedaan en dat ga ik achteraf aan jou, omdat ik moet iets speciaal maken. En daar had ik de kans niet gehad om dat te doen. Maar wat zal ik doen? Ik doe toch iets anders. Mientras tienen algo otro, pues no tienen un certificado ainda AWE. Permite ver si algo otro. Je krijgt voorlopig ook dit certificaat hier, maar dan wat hier hoort te zijn, krijg je later. Ja, dat betekent dat je krijgt het voor je de post. Otro parte wordt naar je thuis gestuurd en dan kan je hem daarin doen. Ja? Maar als pastor van de kerk, ik wil u, van de Zevende Dag Adventisten, wil ik u welkom heten in de gemeente. Je hebt een geloofsbelijdenis gedaan. Je bent niet in het water gegaan zoals die andere 5. Maar toch heb je ook een belijdenis gedaan. En mogen de Heer je ook rijkelijk zegenen. Belaste belijdenis, no hace bautismo, pero con Dios por bendicionado ricamente. Boekjes. En kom. Anna, kom even even groeten. Dat Anna dit nu doet. Ja? De bloemen en de cadeau. Ja. Brassa, Anna is brassa. Oké, is goed. Broeder Billy, je mag naar voren komen. Is Billy. We hebben een tekst voor jou gekozen ook. Nós escolhemos um texto para botar também. Filippenzen hoofdstuk 4. Filippenzen 4. 9 en 9 en 13. Oké, wat staat daar? Wat u geleerd en overgeleverd is. Wat gij van mij gehoord en gezien hebt, breng dat in toepassing. En de God des vredes zal met u zijn. En dan de 13, ik sla die andere versen over in vers 13. Ik vermag alle dingen in hem die mij kracht geeft. Amen. Zo mogen de Heer jou bijstaan, broeder Bilioso. En o Senhor vai querer da Cuba. Rijkelijk zegenen. Ando que ele bendicionado ricamente. Jennifer wil zeggen?
straks. Oei, Zo oei, meteen oei. als ik klaar ben. Als ik klaar ben, je mag alles zeggen straks. Zoals pastor van de kerkgenootschap der 37 Adventisten, door de Berioso wil ik je welkom heten in de gemeente. Mogen de Heer je ook rijkelijk zegenen. Dus como pastor di iglesia di Jennifer mag nu iets zeggen. ook Jennifer lo dice algo, pero un bom menino na nossa iglesia. Ik heb een speciale cadeau voor jou. Maar ben ik een regalo speciaal, Pabo? Toen je me vertelde dat je met je 12e verjaardag in de kerk was, met je opa en je oom. Dus en ora dat que eu contar me como dat foi die ding dias dois zijn de iglesia. Beland de iglesia. Dat je in de kerk bent opgegroeid. Je penso regalo, Pabo. En toen bedacht ik dus een cadeau voor jou. E uma sonha que me tenho na een Bijbel. En ik heb dus gedroomd dat ik jou een Bijbel moet geven. Dus awe met een Bijbel, Pabo. Dus vandaag heb ik een Bijbel voor jou. Alsjeblieft. Oh ja, en een certificaat ook. Ik ben niet van Brabant. Oké, dank je. Anna, de Bijbel van Ronald van Beek. Waar is de Bijbel? Jennifer, dat Bijbel is van iemand anders, hè? Oh, nee, ik heb mijn Bijbel, die rode Bijbel achtergezet. Nee, maar oké, ik regel zo. Dan ga ik die andere zoeken, dan krijgt u die. Ga even halen, waar het is. Die achter. Ja, ga even halen. Even halen. Oh nee, nee. Oké. Ja. Oké, dat kan. Jennifer, we hebben iemand anders nodig om te komen geven. Waar hebben we nog de zusters? Waar zijn de andere zusters? Waar zijn die andere zusters? Oké, maar we gaan door. Oh nee, nee. Laat dat. Broeder Alvaro, kom naar voren alsjeblieft. Nostro man Alvaro, Pobindilanti. Jesaja 43 ook. Jesaja 43. 1 tot en met 3. 1 tegen 3. Maar nu, zo zegt de Heer, uw schepper, Jacob, uw formeerder, Israël. Wees niet bevreesd, want ik heb u verlost. Nieuwe vertaling. Ik heb u bij naam geroepen, u bent van mij. Wanneer u zult gaan door het water, ik zal bij u zijn. Door rivieren, u zult niet u zullen niet overspoelen. Wanneer u door het vuur zult gaan, zult u niet verbranden. Geen vlammen zal u aansteken. Want ik ben de Heere uw God, de Heilige van Israël, uw heiland. Amen. Een andere vertaling, dat brengt het een beetje wat forse over. Zo, broeder Alvaro, als pastor van de kerkgenootschap daar 37 Adventisten. Ik wil u welkom heten in de gemeenschap. Me quem mami bombini de nossa iglesia, Alvaro. Jennifer. Oh, Sana van dit. Oké. Sana, brassa. En dan broeder Argenis, je mag ook een brassa geven aan de cadeaus en zo. Welkom. Welkom. Oké. Jennifer, ik heb nu iets van de Bijbel. Ik moet dit doen met de Bijbel aan Jennifer. Ga even de Bijbel halen. Dames en heren, ik wil iets aankondigen. Deze jongeman hier. Hij is verloofd. En hij gaat trouwen binnenkort op Curaçao. En zijn verloofde wil ik even naar voren roepen. Waar is hij? Zo, deze man wordt straks getrouwd. En dit is voor broeder Berioso. En dan broeder Berioso, we gaan verwisselen. Sorry. Ja, sorry. En dit
namens Refugio wil ik dit aan jullie overhandigen. Dit is je huwelijksbijbel en gelijkertijd je doopcadeau. Ante sa kita meta namen de refugio nos que presentar sa aqui, você está sa kita huwelijksbijbel. Zo neemt het mee naar Curaçao en loopt door de gang met de Bijbel. Dus oor bij God zeker toegewenst. Kan door de gangpad kwe Bijbel aqui. Amen. Amen. Is goed. Mag plaatsnemen, Jennifer. Ja. Oké, nou, we moeten een foto maken nu. Omdat dit gaan we in de Advent zetten. De Advent-tijdschrift, Adventisten-tijdschrift. Die gaan we zetten. Zo, ik vraag jullie om hier te staan. Waar is Sureska? Sureska nog hier? Is ze weg? Oh, jammer. Dan moet iemand anders een foto maken. Iemand anders. Oh, kijk hier, daar is de camera. Oh, oké. Weg omdat ze open aan het overheid is. Jij? Dat betekent dat? Foto maken. Maak een aantal. Even kijken. Aantal, zo, dan kunnen we kiezen van verschillende. En dan. Wat meer gewoon. In het midden van jullie staan. Je moet allemaal zien of is het te breed. Laat de microfoon even neerleggen. Eventjes. Dit hoeft niet. Gaan. Ja. Romano, een beetje ja? Zeker we staan kom ik even straks na afloop. Kom ik zo niet weggaan. Ik moet even iets nog schrijven in je certificaat. Dus nog bij je hier, dus heb je algo deel een certificaat. Oké. Ja, we zijn. All good things must come to an end. Alle zeggen ze altijd. Komen tot een einde. Maakt niet uit hoe lang je bent bezig om iets te doen, komt het tot een einde. Omdat je moet naar je huis. Je moet gaan uitrusten. En de tijd is aangebroken waar wij aan het einde gekomen zijn van de dienst. Wij willen u bedanken voor alles wat jullie hebben gedaan. Vooral de mensen die hebben geholpen met de doopdienst en alles rekenen voor de vertaling. Wij willen ook broeder Steven en broeder Alexis Mariana bedanken ook voor de preken wat ze hebben gedaan over de afgelopen week. Wij willen broeder Argenis ook bedanken en zuster Jennifer bedanken voor de ondersteuning en wat ze hebben geboden. Ja, maar dank je naar zuster Argenis, broeder Argenis en zuster Jennifer, para qual con hasi. En wij willen jullie allemaal bedanken voor uw aanwezigheid ook. Mag ik u uitnodigen om op te staan voor een woord van gebed? Wij zijn een beetje wat... Mag ik u vragen om niet meer te praten nu? We gaan bidden. Niet weggaan, we gaan bidden. Hoorden jullie mij wel? Ik hoor heel veel herrie hier in de zaal. We zijn nog niet klaar. Kunnen we eerbiedig zijn?
Almachtige God en onze Vader in de hemel. Nós está poderoso que está no cielo. Wij willen u danken en loven en prijzen. Nós que pedir Senhor danke e agradecer Senhor por tudo coisa. Omdat u bent waardig om alle eer te ontvangen. O Senhor de sunco por todo valor para agradecer e rainha turcos. Dank u wel, Vader, voor onze verlosser Jezus Christus. Nós sabemos, Senhor, dank para nós Salvador Jesus Cristo. Dank u wel voor zijn hoge priesterlijke bediening in de hemel. Dank para todo seu trabalho que lá assim den cielo. Dank u wel voor zijn volmaakte voorbeeld en volmaakte leven. Dank para a vida com ela perfeito com ela Bíblia para nós. Dank u wel voor zijn woorden van bemoediging. Dank para toda sua palavra en encorajamento. Vader, wij willen u danken voor de aanwezigheid van de Geest, de Heilige Geest. Dank para a presença do Espírito Santo. Dank u wel voor de steun en begeleiding dat Hij aan ons geeft. Nós pedimos, Senhor, dank para toda a guiança que dá a nós. Dank u wel voor de bescherming van uw engelen. Dank para a proteção de engelen. Dank u wel, Vader, voor alle geestelijk, lichamelijk, mentale en emotionele zekerheden dat u hebt aan ons geschonken. Dank para toda a bendição mental, espiritual e físico. Vader, wij vragen u om nogmaals opnieuw in ons leven te komen. Tata, nós pedimos, Senhor, bem mais para vir in nossa vida. Heer Jezus, wij willen u opnieuw aanvaarden als onze Heer en onze Heiland. O Senhor Jesus, nós aceitamos Jesus como nosso personal Salvador. Vader, we bidden op dit moment voor de doop van de Geest. Nós dá se oração para o bautismo do Espírito Santo. We bidden voor vernieuwing. Nós está pedindo para renovamento. Schenkt ons, Vader, met een nieuwe leven van boven. Senhor, doe-nos vida novo de arriba. Help ons ook iedere dag opnieuw om verbonden met u te zijn. Ajuda-nos para cada dia de novo nós portar com o Senhor. Dat wij elke dag de hoogte en de diepte van uw liefde mogen proeven en ervaren. E todo dia nós por experienciar het profundo de Senhor seu amor. Vader, laat de geest van u overvloedig over ons komen. Laat Senhor Espírito Santo arriba nós. Raakt ons allemaal aan van ons hoofd tot ons tenen. Toca-nos de nossa cabeça até nos pia. Degenen die ziek zijn, vragen wij voor uw goddelijke ontferming over hen. En de pessoas que estão mal, Senhor, nós pedimos para o Senhor portar com nós. Degenen die verdrietig zijn, vragen wij voor uw goddelijke ontferming over hen. En de pessoas que têm tristeza, Senhor, para o Senhor estar com nós. En wij vragen u om voor ons te lopen. En nós pedimos, Senhor, para cá delante nós. Altijd achter ons te lopen. Sempre cá atrás nós, Senhor. En o Vader, mag uw handen altijd op ons schouders zijn. En Senhor, que o Senhor sua mão sempre porta arriba nos schouders. En wij vragen u om ons aan te raken en te zegenen. En nós pedimos, Senhor, para tocar nós e bendicionar nós. Vader, u hebt ons beloofd. Senhor, permitir-nos. Dat als wij deze woorden gaan uiten, dat u uw volk zal zegenen. Que ora conosco, dice palavra na que Senhor bendicionar seu pueblo. De Heere onze God zegene u en behoede u. Ga je gaan? Ja, gaan we verder. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en zijt uw genade. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u zijn eeuwige shalom, zijn eeuwige vrede. In de naam van onze verlosser, onze zaligmaker, Jezus Christus. Amen. In nome de nosso Salvador, Jesus Cristo. Amen. God zeker toegewenst, broers en zusters. En ik wil jullie aanraden, niet vergeten. Elke dag te bidden voor wat? De Heilige Geest. Vraag de Heilige Geest om elke dag opnieuw te dopen. God zeker toegewenst. Kom goed thuis. En al de nieuwe leden die net gedoopt zijn, ik vraag u om mij te komen zien. Dat was de afspraak. Oh ja, maar voordat, ik vraag u om naar bij de ingang te gaan, zodat mensen jullie kunnen feliciteren. Daarna kom je bij mij. Zo, alle nieuwe leden vragen we om bij de ingang te gaan staan. Leg uw bloemen neer, niemand gaat het pakken. Uw bloemen op stoelen. En dan loop naar de ingang, alsjeblieft. Bij die lanti e assim e turende por felicitabo. Ja? Zodat de mensen jullie kunnen feliciteren. Zo, loop naar voren, alsjeblieft. Dus kan bij die lanti noma.
Nee, ik heb geplaatst. Oké. Dus we zijn geplaatst. Breng het bij